Zo, ze hebben gevraagd om een uitlater te stellen. Er is een klein gaatje in. Ik ben daarmee begonnen. Dat is van een Citroën. De uitlaat ligt hier. Klein gaatje in. Ze dachten eerst dat het... waar is dat hier? Dat dat stukje neer een gaatje was. Hier. Maar wat heb ik gezien? Nou, even controleren. Heb ik... ik zal dat wel recht zetten. Heb ik een paar gaatjes ontdekt. Zo. Ziet je het al gebeuren? Eén gaatje. Ja, ik bubber er nog van. Dus van die chapijn eronder uit halen. Twee gaatje. En een ja, reisemgaatjes. Dat had ik eerder dan ergens nog gezien. Ah nee, het was hier. Er is ook een beetje een gaatje in. Dat is het. Dat is genoeg. Ja. Ik ga daar een plaatje op lassen. Als het mogelijk is. Gaat dat andere gat toesmodderen? Als het mogelijk is. Ik ga hier aan het einde van die buis, ja, hoe wil je zeggen, een nieuwe buis moeten maken. Oké, we zijn vertrokken. Dus, ja, ik zal maar afzetten. Ja, wat hè. Nog iets gevonden. Zie, een dikke scheur. Nog iets voor toe te smodderen. Miljarden. Ik heb het er niet aan te verdienen. Hè. Wat ik heb toch gehad? Een katoen. Ik weet niet klagen, maar... Het is toch niet om te deunzen. Allee. Oh. Het komt in orde. Daar. Zo, wat is er gebeurd? Niet al. Het is nu al pas begonnen. Ik snel, hè. Ja. Wel, ik heb daar een plaat opgelast op die gaten, op die uitlaat. Ja, neem eens dat, op de pot. Hè. Ik zal dit laten zien. Voilà, dat heb ik gedaan. Wat heb ik hier gedaan? Hier heb ik een lasje opgelapt. Heel moeilijk. Hier ook, heel moeilijk. Het is een wat gebraggel, maar... dat is niet zo. En dat is het volgende. Dat werd tof. Daar moet ik gewoon mee lachen. Godverdomme. Klein gaatje. Zei ze tegen mij. Klein gaatje. God ja. Tot zelfs de madame, man. Zo, hier zijn we terug. Dat is afgelost. Allee, afgebraggeld. Ik was al aan het slapen. En als je erin kijkt, ik heb daar een plaatje in gezet. Nee, dat is misschien waarschijnlijk niet goed, maar... Ja, zo. En gedaan wat dat kan. Zo, en neem het ook dan nog afslijpen met slijpmachine. En dan het resultaat zullen we horen. Zo, voilà. Dat is proper gemaakt. Hier van binnen ook een beetje proper gemaakt. Ja, kan niet meer, hè. Dat is aan de kant ander daar, weet je. Hier, die plaat, daar waren gaatjes in, hè. Ja, aan de andere kant heb ik even proper gemaakt. Er is ook een gaatje in. Klein gaatje. Een klein gaatje. Ik denk dat het mijn nieuw chapement heet. Oké. Voilà. Chapement zit er terug in. Dat was veel minder. Tot van achter de auto. Oké, nu moeten we die smeerlappen nog vastmaken. Ja, wat hè. Zo, alles netjes gemonteerd. Ik zal hem eens starten. Altijd zien dat hem uit Vitesse staat.
de sleutel in stopcontact steken. Dat wel lekker is dan, want er zitten er twee aan. Ik weet ook niet waarom. Hè. Enfin, ik ga die nog mee pakken, maar een keer proberen. En dat gaat al toch. Ah, dat is goed. Nu gaan we een keer horen. Hè. Opgepast. Dat klinkt lekker een gewone auto. Hè. Vroom. Allee, daar ben ik wel content van zijn. En de Citroën. Ik heb natuurlijk weer een probleempje mee gehad. Maar was het probleempje heel simpel. Ja, je weet, ik had daar een krik onder gestoken. En ja, ik had die een auto van zijn blokken af. Ik had die in de blokken gezet, langs twee kanten. En, ik laat die naar beneden. Aan de ene kant gaat naar beneden. Ik haal die krik daaronder uit. Hè. En van achter niet. Ik laat die naar beneden. En die gaat tot op de grond. Ja, ik heb een klein beetje gevloekt. Maar geen nood. Mijn vering was gevallen. Het is een oude Citroën. Ik dacht eerst de leiding van de compresseur kapot. Maar het is niet waar. Kijk goed. Hier heb je zo... iets in en dat is zo hier, deze hier, als je dat naar voren schuift, dan gaat die compressor zijn lucht verliezen en dan gaat die een hele auto helemaal tegen de grond hangen. Als je die naar achter doet, hetzelfde. En omdat ik die waarschijnlijk scheef gezet heb, heeft die ook zijn lucht verloren. Ik weet ook niet hoe, maar daglucht. Dus ik ben er met een schrik vanaf gekomen. Het is niet mijn auto. Het is van een kameraad. Ik had dan die chapment gemaakt. Hè. Dus dank je Peter. Schaar gedaan. Dat is het type van Citroën. Hè. Dus dat is dat we moesten hebben. Ik ga deze plak niet laten zien, dat is niet goed. Oké, okay. Allee, salut.